Wist je dat je 1 of 2 keer per jaar jouw cv-ketel zelf moet bijvullen en ontluchten? Als je dit regelmatig doet, blijft de ketel goed werken. Voor deze klus heb je het volgende nodig. Een cv-vulslang, emmer, een doek en eventueel een waterpomptang. Controleer eerst de druk van jouw cv-ketel. Dit lees je op het display van de cv-ketel of de waterdrukmeter aan de aansluiting. Is de druk lager dan 1,5 bar? Dan wordt het tijd om je cv-ketel bij te vullen. Verlaag de thermostaat in de kamer naar 10 graden. Draai alle radiatoren in huis helemaal open. Schakel de cv-ketel uit of haal de stekker van de cv-ketel uit het stopcontact. Wacht 15 minuten totdat de cv-ketel is afgekoeld. Sluit de vulslang aan op de waterkraan. Draai de kraan voorzichtig open. Draai de kraan dicht zodra er water uitkomt. Sluit de vulslang aan op de vulkraan van de cv-ketel. Draai de waterkraan en de vulkraan open. Vul de cv-ketel bij tot 2 bar. Draai de waterkraan en vulkraan dicht. Koppel de slang af. Pas op, er kan water uitlopen. De cv-ketel is nu bijgevuld. Steek de stekker weer in het stopcontact, zodat de cv-ketel weer kan opstarten. Zet de thermostaat op de gewenste stand, zodat het weer warm wordt.